En dus heb ik bezoek uit Venlo, althans hij is van Venlo en dat is Joep Steinhagen. En Joep, en dan moet ik even op papier kijken, want dat kan de mensen niet horen. Joep is senior projectleider marketing, communicatie, toerisme bij Limburg Marketing. En dat is wat vroeger de VVV Midden-Limburg gewoon. Helemaal goed. En Joep Steinhagen kunt vertellen over de Argeo-route. En dat zeg ik misschien nog niet zo Jans veel, maar dat gaat veranderen na dit gesprek. Joep, welkom. Dankjewel. We gaan het een beetje in een gemengd Kirchhoorns Venlo's plat doen. Dit is een programma in dialect, hij is elk dialect welkom. En dus sowieso in het plat. Vertel, wat is de Argeo-route? Ja, nou de Argeo-route is eigenlijk een project wat archeologie zichtbaar en bereikbaar maakt. Ja. Laten we onszelf als voorbeeld pakken. Ja. We fietsen een straat voorbij en we weten niet dat er vroeger een kasteel gelegen heeft. Nee. Of dat er Want dat ligt vaak gewoon een biel onder de gevonden grond is. Precies. om goed geconserveerd te blijven. Ja, precies, Ja. precies. En een aantal jaar geleden heeft de voormalig wethouder, wethouder Hans Teunissen, destijds nog, die kwam met het idee van, ja wacht even, Limburg is de rijkste archeologische provincie van Nederland. Tenminste, dat waren zijn opvatting. Ja, En ja, het is natuurlijk zonde dat we dat nergens vertellen. ja, Hè. zeker. Dat is eigenlijk de reden van wat is zo'n Argeo-route? Zo is het begonnen, als het ware. Dus- Zo is het eigenlijk ontstaan. Ja, Hè. ja. Maar het heeft nog wel ietsje meer Ja. geschiedenis gehad. In feite is natuurlijk, zoals ik net al vertelde, Hans Teunissen, de provincie, is eigenlijk initiatiefnemer van het hele verhaal. Hè. Die zei op een gegeven moment inderdaad van, ja wacht even, we willen dus wel heel graag die archeologie naar boven hebben. En zorgde dus eigenlijk een club die dat naar boven kost brengen. En ja, god, we hebben dat concept bedacht door Euver. En we hebben met name gekeken naar twee belangrijke trends die je op dit moment zien, of eigenlijk al een aantal jaren. Dat is verhalen vertellen Ja. en hangt er ook een spel aan. Ja. Nou, die combinatie is eigenlijk de Argeo-route. Ja, ja. Ja. En wat is dan het verhaal? Dat kan ik me voorstellen, dat is wat er her en der aan archeologie is. Maar wat is dat spel dan? Dat spel, ja. Dat moest eigenlijk inderdaad vertellen van wat zie je op een locatie. Ja. Want dat is eigenlijk dan wat daarachter zit. Op het moment dat mensen bij een locatie komen, dan zien ze eigenlijk de marker, want anders fietsen ze nog voorbij. De marker is eigenlijk een korte stalen speer van 1 meter bij 1,5. Dit is eigenlijk in het landschapstijd. Dan weten de mensen van, hey, is een verhaal te vertellen. Ja. En dan hebben ze een app. En de app die maken we bekend op de website, archeroutelimburg.nl. Door vertellen we alles over de En dat Argeo-route. kun je voortrek zo in beeld brengen natuurlijk. Dus dan, Dat is helemaal fijn. ja. En op het moment dat mensen dan de app gedownload hebben, Ja. en ze komen in de buurt van een locatie, dan gaat de app automatisch af. Ah, ja. En dan gaat ze dus naar de speer geleid. En op het moment dat ze dat thuis, komt er een archeoloog in beeld. Een virtuele archeoloog, waar ze ook gewoon omheen kunt lopen. En dan zie je ook dat hij een rugzak met en die begint tegen dich te praten. En En je kunt een beeld op die eigen... op die eigen telefoon. Ja. Ja. En dan begint het eigenlijk met het verhaal. Wat is nou het typische verhaal van deze locatie? En ik zal dadelijk nog wat vertellen over de locaties in Kerkrade. Zeker, ja. En op het moment dat verhaal gebeurd is, dan kun je eigenlijk het speldeel. Want dan landt er neven de archeoloog een kist. Die komt echt van bovenaf. Die gaat open. En dan komt het zogenaamde artefact. Het voorwerp wat te maken heeft met het verhaal. Dat komt naar boven. Door leert ze ook wat over. Maar dat voorwerp kun je ook verzamelen. En dat doen we met het spel ArcheoGo. Dat liep ontzettend op Pokémon Go, what's in the name. Ja. En door is het ook de bedoeling dat dat verzameld kan worden. Dus iedere locatie heeft een eigen artefact. En de kind ook altijd zien bij welke locaties dat ze al geweest is. Ja, ja. En op die manier kunnen ze dus zaken verzamelen. Ja. En daar hopen we En moedig ze er nu aan om dat compleet. Precies. Dus dat is ook de reden waarom we zeggen, nou dat hopen we, dat door die jeugd wat Ja, geenthousiasmeerd raakt. Ja. En hebben we dus het stukje kennisverzameling, door die verhalen. Ja. En een stukje spel. En uiteindelijk had ze een compleet beeld van
Archeologisch Ja, Limburg. precies. Ja, absoluut. Dus dat is eigenlijk wat er op een locatie plaatsvindt en wie het in Mooi elkaar idee. zit en wat ze er kind doen. Ja. En nu naar onze stad, hey. Wat? Ja. Nou ja, goed, een klein stukje historie. Hè. We zien dus inmiddels 4 jaar geleden zien we begonnen met 6 locaties. Nou, wij wisten totaal niet waaraan we begonnen. Dus we hadden tegen elkaar, ik heb dat samen met de provincie eigenlijk natuurlijk opgezet. Ja. Keken we elkaar eens aan van ja, wanneer is dit nou een succes? Nou ja, het is een succes op het moment dat mensen herkennen op een locatie dat hij iets te beleven valt. Maar ja, we hebben het over de archeoroute en wanneer hebben ze dan ook een route? Nou ja, als we er dus 24 in Limburg hebben, nou, dan vinden we het geweldig. Nou, ik kan nog vertellen, we gaan begin volgend jaar gaan we nummertje 85 openen. Zo. Dus om aan te geven dat de archeoroute in Limburg echt wel een succes is. Dan kan ze wel een weekendje meer te voeten dan. Dan kan ze, ja, nog wel 2. Dus dat gaat, dus wat dat betreft zien we helemaal tevreden. Nou, Ja. en dan op het stukje Kerkrade. Ja. Er staan er nou 3. We hebben nou 3 locaties in Kerkrade. En eerste kwartaal volgend jaar komt er een 4e bij. En als ik even kijk naar de verhalen die zich in feite in een notendop afspelen, moet ik zelf ook even spieken. Hoor. Ja, dat mag. 80 locaties ken ik niet meer goed de kop. Dat mag. We hebben er dus nog 3. Nou, er is een verhaal dat heet de Wijngracht. Ja. En dat verhaal, dat vertelt eigenlijk dat Kerkrade vroeger aan een belangrijke handelsweg lag. Ja. Tussen Vlaanderen en Rijnland. En over die weg zijn blijkbaar veel wijntransporten geweest. Dat is nog niet 100% bewezen, maar de gedachte is wel heel sterk aanwezig dat dat zo was. En dat heeft daarmee dus verband dat verhaal op die plek de Wijngracht heeft. Want er is ook een gracht gevonden. En nou ja, die combinatie zorgt ervoor dat dat verhaal op die plek de naam heeft. Ja, maar en de precieze locatie moeten jullie zelf. Dan moeten ze op de Gaat website. Hè? net wie die Pokémon's. Dat Ja, zoiets. Dat mogen ze maar zoeken dan. Dat mogen ze zoeken, maar ze vinden Ja. op de website alle informatie. Ja. Een stukje. En nu had de verhaal. wien gehad, zoals wij zeggen, niks met wien te maken. Nou ja, Nu, voor op een dit deel. moment, maar misschien. Nou ja, de gedachte is dat dat wel degelijk daarmee te maken heeft gehad. Ja. En dan hebben we een tweede locatie, die gaat over de Villa Holskuil. En op die plek, daar is in 2002 een Romeins villa-complex opgegraven. En dat blijkt er dus zo'n 200 jaar gestaan te hebben. En dat is dus in pakweg van het jaar 100 tot ongeveer 300 na Christus. Ja goed, daar is er een hoop over te vertellen. Dat is blijkbaar toch een hele belangrijke plek geweest. Dus toch heb je het tweede verhaal over. En dan hebben we nog een verhaal die is vrij recent geopend. Dat is het verhaal over de dominiale vondst. En dat heeft te maken met de vroegere steenkoolwinning. Ja. Ongeveer 12e eeuw is dat blijkbaar geweest. En in de 18e eeuw, wie dus de Fransen het voor het zeggen hadden, noemden ze dat stuk de Minus Dominialis. Ja. Nou, daar is dan blijkbaar de naam vandaan gekomen. Dus door gaat dat verhaal een beetje over. En er is ook op die plek is er ook een vuistbijl gevonden van 60.000 jaar oud. Dus nou ja, het waren er iets eerder als dat weer Dat waren. was niet goed. Ja. Nee, dus nou ja, zo huurt het toch eigenlijk wat niet. Ja. Hè? En nu de nieuwe locatie die we nog moeten, daar gaan we het verhaal nog van maken. Dat gaat over de Via Traiana. Die heeft dus ook gelopen heet. En daar weet ik het fijne nog niet van. Dat gaan we dus nu allemaal maken. En dus dat zijn de 4 locaties. En nu is het zo dat in Parkstad liggen er op dit moment al 8 locaties. Voerendaal heeft er nog 2 en Brunsum heeft er nog 2. We zijn bezig om 2 fietsroutes te maken. Ja, maar dat was eigenlijk mijn vervolgende vraag. Van wat is nu de route? Waar kan ze fietsen, wandelen? Ja, precies. Ja. Nou, dus in principe is de archeroute met zijn pakweg 80 locaties bedoeld als mensen in de buurt komen, dat ze hun eigen route kunnen samenstellen. Hè. Stel, ik ben vandaag in Zuid-Limburg, kunnen ze zeggen, oh, ik vind die leuk, of ik ga eens daar naartoe of daar naartoe, dan stellen ze hun eigen route samen. Ja. Maar we hebben inmiddels gemerkt, er zijn er gelukkig inmiddels zoveel, dat ze ook tussen locaties eigen voorgemakte fietsroutes of wandelroutes kunnen maken. Daar zijn we nu mee bezig. Dus in Parkstad komen er dadelijk 2 routes, die dus die 8, dadelijk 9 locaties gaan verbinden. Ja. En door zal ook tussen die locaties ook wat verteld gewoon weer over andere erfgoed. Het kan net zo goed een meulen zien of een kasteel of wat dan ook. Maar op die manier werden dus 2 routes verbonden in de gemeente Parkstad. Maar ik ben ook bezig, tenminste de eerste vragen daarover zijn al gekomen vanuit de gemeente, of we niet ook een eigen route tussen die 4 locaties in Kerkrade kunnen maken.
Nou, dat is verder ook Dat geen moet enkel kennen. punt. Zelfs dat kan. En we hadden nu 3 locaties al een keer gehad, dus jullie kennen meteen al aan de slag. We Sowieso kennen de rest van heel de goed aan de provincie ook al. Ja. Alles info op de website. Ja. Heel interessant en een hele nieuwe manier om kennis te maken met de archeologische vondsten. Absoluut. Zeker hij in de streek. Ja, Nou, hartstikke leuk. Veel succes ermee. Bedankt voor het zeer informatieve dankjewel. gesprek. En misschien komen we ons nog eens tegen op Ja, de wie weet. archeoroute in Kerkrade. Of bij een opening van de volgende weer, hè? Wie Ja. weet. Oké. Dankjewel Joep. Dankjewel, jij ook.